onder andere gesproken over het kader waarbinnen wij zullen werken. En er zijn een aantal acute zaken die opgepakt zullen worden. Eén daarvan is dat het belangrijk voor ons is dat de primaire zorg, de eerste lijn zorg, gegarandeerd is. En in onze visie is RGD heel erg belangrijk, de regionale gezondheidsdienst. We hebben landelijk 9 centra. En we zullen step by step ervoor zorgen dat we die centra zodanig weer equippen dat ze behalve in de ochtend ook in de avond kunnen draaien. We zullen ze wat meer body geven qua equipment, waarbij sommige zaken waarbij mensen naar naar de spoedeisende hulp moeten gaan, dat niet meer zo gaat hoeven te gebeuren, maar dat wij de mensen kunnen opvangen bij die centra die we gaan instellen. Ik ga nog niet in detail daarover, daar kom ik uitgebreid later op terug. Maar in elk geval de huisartsenpraktijken die we kenden onder de regering Bouterse II, die komen terug. Daarna is er een andere acute zaak, de medicijnenvoorziening. Dat is heel erg belangrijk. En er zijn wat mogelijkheden, financieringsmogelijkheden internationaal, die om voor mij vreemde redenen nooit zijn gebruikt. Wij hebben met de internationale organisaties die ons willen ondersteunen bij de financiering gesproken. En op korte termijn zal de samenleving van ons horen wat er gaat gebeuren met het bedrijf Geneesmiddelenvoorziening Suriname. We hebben uitgebreid met de president daarover gesproken. En natuurlijk gaan we in onze veldbezoeken die we brengen, gaan we BGVS aandoen. En met hun van gedachten wisselen met de directie, met het bestuur daar. Zodat wij in elk geval in onze visie BGVS weer die plaats geven die het verdient als eigenlijk de nationale body wanneer het gaat om het inkopen van medicijnen en distribueren van medicijnen. Dus ook daarover gaan we in de komende tijd nadere informatie geven. En zo hebben we gesproken over allerhande zaken. Het binnenland is ook ter sprake gekomen. En als minister heb ik de opdracht gekregen om een voorstel te deponeren over in elk geval dat we ervoor zorgen dat er voldoende doktoren in het achterland zijn. U weet dat wij in het verleden hebben gewerkt met Cubaanse artsen. De regering die pas is afgetreden had een andere visie daarover. Wij kijken weer naar die mogelijkheden om ervoor te zorgen dat de toegankelijkheid tot een arts, dat op het heel grondgebied van Suriname mogelijk moet zijn. Dat zijn enkele van de zaken die wij hebben aangestipt. We zijn uren bezig geweest, dus er zijn heel veel meer zaken besproken. Maar sommige dingen hebben uitwerking nodig, dan komen we terug naar die samenleving. Dus nu heb ik huiswerk van de president om het zo uit te drukken. Ik zal met mijn team het een en ander verder uitwerken. En dan komen we terug naar de president voor een vervolgoverleg. Zodat wij in elk geval verlichting brengen voor die samenleving op de punten waar dat nodig is. Ook to this jari na grang fosten kotodansi fu differenti rutu. Oteng zondag 3 augustus na ini Vipranasi, Bankwerkerstraat 9 Rotterdam. Mist deze unieke ervaring van cultuur, muziek en mode niet. Een kotoshow van Naomi van Koten uit Suriname. Koluku mooi prodo missie, nanga mooi prodo Aisa. Wie wint de titel? Tante Mea de ook toe aanwezig. Helen Meinals is uw gastvrouw. Poku Odefu, Arki Master Kaseko. Big Time, op maat, Pasensi familie en Essen en Friends.
Surinaamse gerechten van Sweet Suripatu. Tickets verkrijgbaar via www.ticketkantoor.nl/shop/Grangala. Ook op de Bankwerkerstraat 7 tot 9 van dinsdag tot en met vrijdag tussen 12 uur en 5 uur 's middags. En kaarten ook bij Fred Kulturu Shop. Early Bird tickets €17,50. Op is op, daarna €25. Inloop 2 uur 's middags, aanvang 3 uur tot 12:30 's nachts. Na Vosteng Grand Gala 2025 Cotodansi, zondag 3 augustus, let wel, op de Bankwerkerstraat 7 Rotterdam. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat we onheilig staan. Mr. Pebble Banger. Prophetessa Productions. I don't know you, what the fuck you won't say to me. I'm telling you, don't play with me. You'll get body on the ground, it's okay with me. I make examples so niggas don't play with me. You'll get I make the bed rock like I'm on a yacht. Shit, citation, think quick, lick my cockpit. Time's money, check my tourbillon movement. I'm rich, bitch. I say move, you get the move. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg.